weer hebben duizenden Harry Potter fans zich verzameld rond de Odeon Bioscoop in Londen voor de wereldpremière van Harry Potter en de Vuurbeker. En ook vanuit Nederland zijn fans naar de Engelse hoofdstad gekomen. Staan jullie hier nou ieder jaar? Ja, de laatste 3 jaar wel, ja. De laatste 3 keer. Een dure hobby. Nou, ja, eigenlijk wel, ja. Kosten nog moeite zijn gespaard om er een ware happening van te maken. There's even more people here than there were last year. We have 50 TV crews from all over the world. Zelfs Madonna trotseerde de regen en kwam met dochter Lourdes naar de première. Ze is een hele grote fan van Harry Potter. Op de vraag welke boeken Lourdes liever leest, die van haar moeder of die van J.K. Rowling, heeft de kleine een heel gevat antwoord. You prefer my book to Harry Potter book? I like... De 16-jarige Daniel Radcliffe, die miljoenen verdiende met de 4 Potterfilms, is natuurlijk de grote ster van de avond. Hello Holland, how are you? I'm very well, thank you very much. I'm at the British Premier and I would like to recommend the 4th Harry Potter film to you for the following reasons. Because it's you know, you've got the dragons and you've got all of that. I swim underwater for a while. I there's a scene in a bath and I'm sort of topless in that if you're at all interested. There's Harry's first love interest. Binnenkort in Show News een exclusieve special achter de